Praatsessie Sportclub Heerenveen na wanprestatie in PSV. Sander van der Heijden hoort op bij Cambuur. Volleybalsters van Snits in beslissingswedstrijd in Peelpoes. Het is manje Joggetje Maart. Dit is de sport in Boppeslag. Goeien, een grootvol programma. Mooi, de wichtigste sport van het oude weekend. Jonkendal in de onderwerpen ook nog omtinken voor Noordwijk tegen Harkemasse Boys. Dat is een duel in de topklasse. En de topper in de snijshaatklasse tussen Bekwiek 1880 en Snits Wietzwart. En Pieter Wening, de hutfietser van de Harkema, had hem vanwege een knibbelblessure nog net kind bij zijn nieuwe ploeg Greenwich. Dat alweer Aasen nou eerst het betellen voetbal. Heerenveen is voor eerst oorjekken in de strijd om het landskampioenschap. Tjen PSV roept de ploeg van trainer Ron Jans voor de vierde keer dit seizoen tjen een nederlaag on. En alle keren dat Heerenveen tjen een verlies onrint, verliezen ze maar 4 wien. En dat zijn duidelijke en hudde cijfers. Takkenwaasje speelt Heerenveen op een nijtje in PSV, nou in de hele finale van het bekertoernooi. De training van Van der Moorn zit in het rand van het verwurkjen van de tik die de ploeg juist te krijgen na de nederlaag tegen PSV. En dat is hut nederig, want de nederlaag voor Juster komt hut on. Het was heel stil. Toch duidelijk, we hadden grote plannen en er is eigenlijk niks van terecht gekomen. We zijn toch duidelijk weer waren we de mindere. Dus dan heb je wel even een tik. Dus als je een tik krijgt, dan val je om, dan moet je weer opstaan. Ja, de sfeer is wel eens beter geweest. Als je wedstrijden wint, is de sfeer goed. En vandaag was de sfeer wat minder. Deed het pijn? From one way, yeah, because it's unbelievable that you lose and you don't even try to do something. And that's for me one thing that most bothering me. De training van Van der Moorn begint met een groepspeteer van zo'n 20 minuten. De belangrijkste boodschap van Jans: verliezen kind, maar net op deze wijze. Het maakt scherper, fanatieker en met het mes tussen de tosken. Ja, het is helemaal niet de bedoeling eigenlijk dat jullie dat horen, maar het is wel zo dat zo'n bekerwedstrijd, maar dat gold ook voor de wedstrijd gisteren, dat nooit onsportief, maar wel heel kort dekken, heel fanatiek in de duels, de grenzen opzoeken. Je ziet het bij PSV dat Toivonen steeds bezig is met het bespelen van de arbitrage en dat soort dingen. En gelukkig werkte dat in ons voordeel dit keer, want Juricic had er ook met 2 keer geel afgekund. Maar dat is ook de boodschap aan ons. Op het onderdeel strijd zullen wij gewoon sterker moeten zijn dan PSV. Dat die nederlaag het onkomt, dat is wel logisch. PSV wie juist er een klasse beter en Heerenveen wie haast de hele wedstrijd te minderen. Opvallend is Heerenveentje PSV machteloos en verdedigend is het gewoon wij zwak wat Heerenveen lid. En dat wiels Heerenveen dit seizoen zo vaak litten had dat het echt wel beter kan. Komende waasje, maar dat dus echt oors. You have to fight, but it's not only in the fight, you have to play football more and we can fight, but we can fight until 55 or 60 minutes. After that we will be dead. We have to try to make more with the ball and try to attack them, to take more risk in the game, and this is games that you have to beat on risk, not on your own to cover yourself and to wait your own chance. I think we are playing home, we should attack them and try to make something special to beat them. Als je naar de afgelopen wedstrijd kijkt, dan ontbreekt het gif echt en dat moet veel beter. En als je dan goed begint, fel in de startblokken, dan kun je jezelf in de wedstrijd gaan vechten. En je kunt ook zien dat de PSV bij NAC bijvoorbeeld ook een hele lastige wedstrijd speelt en ook verliest. En wij zijn zeker ook niet minder dan NAC, dus dat kunnen wij ook. Het belang van de wedstrijd van komende waasje in de hele finale tegen PSV is nou extra groot. Heerenveen zit in de competitie nou 6e en dat betekent onder eind van dit seizoen play-offs. Het hellind van Europees voetbal kan likwijls ook via het bekertoernooi. Maar laten we vooral eerlijk wezen, het spelen van een bekerfinale, dat is toch het mooiste wat er is. Yeah, the guys who played the Victor and Hert and Gerald Michel, they're talking that it's a great day and the whole stadium is blue and red and it's really fantastic. But I haven't seen that still, but I hope maybe in April I will do that. So we will see. Wedstrijd van het jaar, woensdag? Zeker, denk ik wel. Op dit moment kijken we er wel zo tegenaan. Dus een hele belangrijke wedstrijd. Dat is mooi hè, bekerfinale meemaken. Dat is wel heel mooi, ja. En als je hem dan wint, lijkt me nog mooier. Wat is eigenlijk het hechtepunt wat jou als trainer meemaken hè?
Op het moment is er nog niet één moment dat je zegt van dat is nou het mooiste wat je hebt meegemaakt. En misschien wil ik het ook wel zo houden, omdat als je iets wil bereiken, dan is het maar even heel kort. Maar als je steeds bezig bent met wat je van plan bent met anderen en met een groep mensen, dan is dat eigenlijk het mooiste wat er is. Ja. Nou, dat ben mooi woorden. Maar zou dat dan de bekerfinale of de bekerwinst net wijzen kunnen? Als wij de beker gaan winnen, dan ga ik misschien mijn woorden veranderen. Ja, en die bekerwedstrijd van Takkenwaasje tussen Heerenveen en PSV is live te volgen bij u op de radio in een extra sportprogramma. En dat programma begint dan om 11:09. Sander van der Heijden neemt nooit dit seizoen afscheid van het betellen voetbal. De onvierder van Sportclub Cambuur gaat weerom naar ONS Bozo Snits om daar speler en assistent trainer te worden. Van der Heijden speelde in totaal over seizoen van Cambuur en tussen terug speelde hij ook al dus 4 jaar voor de Snitsers. Ja, wij stoppen met betaald voetbal. En gaan terug naar ONS. ONS Bozo Snake, wat het nu is. En ja, daar ben ik heel blij mee eigenlijk. Het is wel een druk van mijn schouders af en gewoon lekker rustig in de kop nu. Het afskiën van Sander van der Heijden komt net als een volslaande verrassing. De middenvelder wordt haast 34 jaar en dus beginnen de heren stadig gewoon te tellen. Zijn contract bij Cambuur roen aan en clubs als Emmen, Go Ahead Eagles en Almere City tonen interesse om hem oer te nemen. Maar Van der Heijden kiest voor zijn gevoel. Ik heb altijd gezegd, ik wil nooit een jaar te lang doorgaan met voetbal. En ik wil gewoon op een ware manier afscheid nemen op een bepaald niveau. En ja, de tijd is wel aangebroken om dat nu te doen. Wie het een moeilijke beslissing? Nee, eigenlijk niet. Nee, omdat er zijn ook afspraken gemaakt met de club dat ik op wat voor hoedanigheid ook bij de club betrokken blijf. En nou ja, goed, ik heb ook heel veel zin om bij ONS nog een keer een kunstje te laten zien. En de club heeft ook heel veel ambitie en dat is ook leuk. En dan spreek ik met mijn vrienden en een lekker op fietsje naar de club toe. En ik wil mijn trainingscursus beginnen. Dus ja, dat zijn allemaal dingen die wat wel mijn toekomst is. Van der Heijden nam al eens eerder afscheid van het bedelvoetbal om naar ONS te gaan. Maar doet hij in 2007 waarom kan bij Cambuur hier maar één ambitie: promoveren naar de eredivisie. Ja, dat is nog steeds ambitie en daar gaan we alles aan doen. En of het lukt, ja, dat is een tweede. Maar in ieder geval, we proberen het en we gaan het in ieder geval goed afsluiten. En dat vind ik heel belangrijk. Naast het nice van der Heijden maakt Cambuur Joet ook bekend dat de club graag verder wil met 2 spelers van de Joet-duistige selectie. Ja, dat is, we hebben de optie van Macrini hebben we gelicht. Dat betekent dat hij het komende seizoen contractspeler bij Cambuur is. En Robert de Loeke, die gaan we een aanbieding doen om ook bij Cambuur te blijven. Dus die had ook een aflopend contract, geen optie. Dus daar moeten we nog mee in onderhandeling. Maar de intentie is om daarmee verder te gaan. En Cambuur spelen Arone Vreed in en in Eindhoven en die wedstrijd eindigt in 1-1. Cambuur moet in Eindhoven eens de goede lijn van de laatste 3 wedstrijden terug zien te zetten, maar dat valt vanzelfs net maar in de nummer 3 van de Jupiler League. De eerste helft amper kansen voor beide ploegen, maar hier is wel een grut in de maak. Van Bellen had hem voor het inzitten, maar mikte de mooiste goal van Robert de Loeke. Dit weer de mogelijkheid was voor Eindhoven om op vastsprong te komen. In de tweede helft komt de vastsprong de Liekwols van Cambuur. De paas is van Boksel, de prachtige actie van Schepers en, zocht naar dit schot, skitterend. 1-0 na 50 minuten spelen, Cambuur op vastsprong. Mooie beweging van Schepers en maar de jochter helpt er heel doeltreffend uit en Cambuur dus op 1-0. Maar langs hoe die vastsprong net steen bleef, want dit is 4 minuten later. De paas van Lucius op Kots van der Laan wat de onvaller van Eindhoven net aan te pakken. En hij bepaalt de eindstand Eindhoven-Cambuur op 1-1. Arone Tiesje waar het Harkemasse Boys in de 8e finale toch Dragster Boys uitskekelen in het waddelijke bekertoernooi. En dat kwam hard on op de Harkema. Voor de competitie met de ploeg echt nog vol in de bak om de degradatie uit de topklasse te ontrennen. Sneu nam Harkemasse Boys het op in middenmotor Noordwijk. Harkemasse Boys mist in het treffen bij Noordwijk Romano Denneboom en Reiner Slager vanwege blessures. Erdem Jeni en Arjen Bergsma binskorst. Dit is het eerste gevaar van de thuisploeg van Noordwijk. Het schot van Gonzalves. Rakelings Jonken de Peel. Dit is op een die Gonzalves. En dan miraculeus via de onderkant van de latten en de binnenkant van de peel eindigt de bal toch nog gewoon in de hand van doelman Jacob de Vries. Dan in de tweede helft. Dit is Mertens. Je ziet de combinatie met Leonard op een Mertens en het is de openingstreffer in de tweede helft. Noordwijk komt op een 1-0 vastsprong.
knappe combinatie trok het centrum van de verdediging bij Harkemasse Boys. Mertens naar Leonard en dan op een nij. Naar Mertens, de invaller René van der Wij is te let. En zo verliest Harkemasse Boys alweer voor de 14e keer dit seizoen. Ja, en dit verlies in Noordwijk is alweer het derde verlies in 1 week. Trainer Bert Hollander van Harkemasse Boys shot ook dat zijn ploeg op het stuit in de hoeken zit, der te klappen vallen. Vorige week had je in Lessen toen drie goede kansen hadden en het 1 erin. Nou, dat is een mis. Draagt de Boys eerste helft, ik heb kansen, wen net erin. Nou, Joert pikken er tegenbij, net erin. Ja, en dan krijgt een floodgoal, krijgt Chin. Terwijl ze op dat moment best denkt, nou kantelt het. Ja, en dan gaat het wel mis. En dat is des te eerst. En nou ja, daar ben we uit. En daar komen we uit, want we staan gewoon nog goed voor. Maar wij hebben nog zo'n wedstrijd. En ja, ik vind met deze inzet en deze strijd, dan moeten er nog punten komen kennen. Er staan dan in de topklasse. Het verschil tussen Spakenburg en Rijnsburgse Boys is nog maar 1 punt, maar nog 6 wedstrijden te gaan. Het ziet er wat somberder uit voor Harkemasse Boys. Dat komt omdat concurrent Barendrecht een punt helle had tegen Rijnsburgse Boys en daardoor is Barendrecht oer Harkemasse Boys heen. Harkemasse Boys zit nou op het plak wat na competitie betjut. De onderste 3 ploegen degraderen rechtstreeks. En na een week dan speelt Harkemasse Boys de thuiswedstrijd tegen Rijnsburgse Boys. Snits wiet zwart doet het verrassend goed in de haatklasse C van het Snijs amateurvoetbal. De Snitsers staan op een prima derde plak. En justers die de uitwedstrijd zijn koprenner Bekwiek 1880 op het programma. Snits hier voor de wedstrijd maar 3 verliespunten meer als de Grangers. En dus kun je stellen dat het duel tussen Bekwiek 1880 en Snits wiet zwart een echt sleutelduel is. Alleen nog de ween stelt voor de Snitsers, want dan doe je weer echt mooi. Je haakt aan of je haakt voorlopig af. Voorlopig. Ja, zo kan het in deze competitie, dat zie je gewoon. Dus maar ja, dit is voor ons wel ook en voor Bekwiek natuurlijk ook een sleutelduel. En Snits begint heel goed aan de wedstrijd. Dit is de outraap tussen de nummers 1 en 3 van de competitie in de houtklasse. En Snits ziet het ogenblikkelijk de onval. En dan komt de bal uiteindelijk onder de rechterkant te lonen bij Frederik de Jong. En Frederik die ziet het. De holle van Kees Smaal. Die vindt er net, maar daarachter staat nog Ramon Giro Batalla. Het schot is prachtig en uit 30 seconden hier Snitsel op een 1-0 vastsprong staan kunnen. Maar keeper Gijs Koopmans redt goed. Daarna zakt de wedstrijd eigenlijk wat in. Witten beide ploegen net grote kansen te forceren. Maar hier gaat Michael Grendel echt in de fout. En dan is daar die hele lastige spits. Cristovao. Hij is nog maar een jongetje hier, staat in de belangstelling van een proteclubs. En hij komt als een duveltje uit een dwaske achter de verdediging van Snits. En weet Theo Timmermans te passeren. In de 16e minuut komt Bekwiek 1880 op een 1-0 vastsprong. En waren de Snitsers op jacht naar de liekmakker. Hier weer, Smaal krijgt onder de bal terug. Kan hem onder hem houden. Nog eens een keer inzitten. Het is ingewikkeld, ook voor Ramon Giro Batalla. Die nou heel naar de boetekant dreunen wordt. En zo komt er wel druk van Snits. Maar grote kansen voorlopig net. Het wie koud op de Esterberg juster. Maar Snits zucht dat er nog een onval komt in de eerste helft van Bekwiek 1880. Dat is Max Rijlman die met een mooi lopje keeper Theo Timmermans passeren wil. De keeper kan hem vrij simpel pakken. De tweede helft dan, met dit kopbaltje op een nij van Rijlman. Ik de goal hinnen van Theo Timmermans. Maar dan wordt Snits de betere ploeg. En komt hier in de 20e minuut de corner van Kevin Huytema. En daar zit Robin Huisman de Jong. En hij prikt de Verzinne Liekmaker er prima in. Robin Huisman de Jong. Hij is dwanden met zijn laatste wedstrijden van Snits wiet zwart. Hij gaat naar Harkemasse Boys. Maar is hier nog belangrijk voor de Snitsers. En scoort de 1-1. En dan gaan de Snitsers op jacht naar meer. Ze verzinnen eigenlijk ook wel meer. Dit is onder de rechterkant Patrick Altenburg, een van de jonge invallers aan de kant van Snits. Brengt de bal bij Kevin Huytema. Een wat ingewikkelde situatie. Bal komt voor de voeten van Ramon Giro Batalla. En hij zit naast. En zo kreeg het Snits dus wel de kansen, maar worden die net omzet in doelpunten. Hier nog een keer een bal op Ramon Giro Batalla. Zit op een nij, het schot mist het vernieuw, maar Batalla die had ik net te volle erg voor maaispelers om hem heen. Hier nog wel orenkeuzes mogelijk geweest. En zo verprutst Snits eigenlijk de kansen zelfs op een oorwinning. En dan komt Bekwiek Grains er nog een keer uit. Maar balbezit hier voor Bolt, Raymond Bolt. Had een aardig schot in de voeten, maar Theo Timmermans, de keeper van de Snitsers, weet dat te elimineren. En zo werd het stadig gewoon duidelijk dat de wedstrijd tussen Bekwiek 1880 en Snits geen winnaar op Smietersil. Want hier komt dadelijk het eindsignaal van skiertsjochter Erwin van Os. De wedstrijd eindigt in 1-1 en daar gaan beide ploegen eens neer doen.
kijk, de lachende derde is nu dus Alcides wat ik begrijp. Hè? Want MSC verliest dan ook weer. En Udi haakt dus nu voorlopig helemaal af. Ja, en dat is dan... ja, als je hier verliest. Maar ik denk dat je als morele winnaar van het veld af kunt stappen. En dat moet de jongens ook vertrouwen geven. Als je ziet naar de wedstrijd waren de betere ploeg. En ja, ik vind dat we hier 2 punten hebben laten liggen. Ook al hebben we niet hele grote uitgespeelde kansen gehad. Maar ja, ik vind toch, aangezien de tweede helft, dat wij gewoon 3 punten verdienen. De stand dan in de haatklasse snij. Bekwiek gaat dus nog wel onder leiding met 27 punten, nu 18 spelen wedstrijden. Alcides had een punt minder, maar hij 2 wedstrijden minder spelen. En dan de Snitsers op het derde plak met 31 uit 17 spelen wedstrijden. Na je weken dan speelt de ploeg van Johan Grote in Longa 30. E-speedwayer René Stellingwerf had hem goed zien bij de 5e en de 6e Grand Prix die het vreed en sneun op de baan van Oostenrijden binnen. Voor haast 10.000 taskogers wil het vreed eerst net slagje. Stellingwerf eindigt het in de achterhoede. Maar sneun gaat het wel volle beter. 3 keer riet Stellingwerf met de witte helm en de oranje motor in Simonsjes naar het tweede plak. Vanwege mechanische problemen komt hij uiteindelijk net verder als het 10e in de eindstoon. Maar de Tjemeremer die volop mooi en neemt een goed gevoel mooi naar het finale weekend uit 2 weken in Zweden. Gaan we naar volleybal, want de volleybalsters van Snits spelen sneun de derde en beslissende wedstrijd in Limburg tegen Peelpoes. Inzet is een plak in de hele finale om het landskampioenschap. Dit is de tweede set. De eerste keer verliezen mooi 24-20. Maar de vrouw uit Snits kwamen goed waarom in de wedstrijd. Onval van Peelpoes en een prima blok hier van Hieke de Boer en Roos van Wijnen. En dan staat het 16-22 voor de ploeg van Petra Groenland. Monique Focus, mooi de serve. En dan een hele minne paas aan de kant van Peelpoes. Kan de onval oornom worden terug de Snitse vrouw. Maar de onval wordt pareren. En dan is het der Fenner Soinstra, mooi de smash. En de 16-23 op het boer van de Snitse vrouw. Dat zocht er heel goed uit. Op een eigen Monique Focus. Weer een hele minne paas. En dan op een eigen goed blok. Maar Peelpoes kan weer oornemen. En dan is die bal in het net komen. En dan betekent dat het 4 keer spel is. En dan is het 16-24. En Peelpoes rent achter de feiten aan in deze set. Deze bal wordt heel lang uitslaan. En dat betekent dat het 16-24 is. En 1-1 in sets. De tweede set. Fenner Soinstra maar de serve. Die paas nog heel knap naar Michelle Bulbracht. Maar Peelpoes kan ook nemen. Op een ei. Goed verdedigen. En dan de onval der van Roos van Wijnen. En de side-out. Dat betekent dat het 10-24 is. De Limburgers bakken er dan echt helemaal niet meer van. Deze bal wordt een heel lang uitslaan. En zag je de tweede set naar de Snitsers. En dan leerden ze maar 2-1. En dan hing het er een sensatie in de loft. Peter Groenland die haar vrouw nog eens een keer onvuurt. Michelle Bult, mooi de serve. De Snitse vrouw staan efter, mooi 24-20. Maar die komen heel sterk bij waarom in deze set. Een goed blok daar van Hieke de Boer en Fenner Soinstra. En dan is hier een technische fout. De bal wordt 2 keer rekken terug de onvalster van Peelpoes. En dat betekent dat het 24-23 is. En dan hadden Snitsers bij kans om de set te pakken. Begrijpelijk dat Peelpoes de time-out onvreegt. Om de inhaalrace van de Snitsers te onderbreken. En dan hier een hele goede onval. En het is Floor Berden van Peelpoes die de set uitslaat. 24-23, twageliek. En dan moet er weer een 5e set om te pas komen. Liek als verliezen weken in Snits. En de Snitse vrouw liet zien dat ze meedogenloos binnen in die 5e set. Dat wie in Snits en dat is hier Wessa. Michelle Bult met de set-up. Roos van Wijnen. Kan die bal dan weer omheen, Harry. Ellen van Wijnen. Dan moet die bal hoe het net hinnen. En dan zul je Cesar Kent Peelpoes die onval makkelijk oornemen. Maar dat wordt net niet. En dan hier de middenonval. En dan jit de bal boeten. En dat betekent dat Snits op matchpoint komt. Het is 10-14 door die smash van Hieke de Boer. Daar het blok van Fenner Soinstra en Hieke de Boer. En dat betekent
Dat is net zo vrouwlie van Petra Groenland in de hele finale staan. En ze mooi het opnemen in de nummer 1 van de competitie Alterno uit Apeldoorn. Ik kan alleen maar zeggen dat ik gewoon onwijs trots ben. En dat harde werken wat die meiden doen, 4 keer in de week staan te trainen en bikkelen. En alles ervoor opzij zetten naast hun school en hun werk. En dat vind ik zo knap, ik vind het zo goed. Ja. Ja, juist Joen kwam Snits alweer in actie in de eerste wedstrijd in die hele finale tjin Alterno dus uit Apeldoorn. Alterno die ploeg is als eerste eindigen in de competitie en het is uiteindelijk een best of 3. En Snits zwaargt het voor een daverende verrassing toch de absolute favoriet in 4 sets te verslaan. Waasje, dan is de return dan in Snits. En als Snits wint, staan ze totaal onverwachte in de finale om het landskampioenschap. Oors volgt er nog een beslissingswedstrijd. Je hebben het fietsen. Want dat de ene Friese profhutfietser een protte succes had, dan had het vanzelfs door Liewe Westra zitten oren thuis met malheur. Pieter Wening had dit seizoen nog geen minuut rijden door een sleepjende knibbelblessure. En wils de mooie Fari's klassiekers erom komen, zit Wening thuis op Harkema. Dit is de knibbel die het vastseizoen van Pieter Wening in het wetter smieten had. Door een harde val had hij hem nog net snel laten kent in de kleuren van zijn nieuwe ploeg Green Edge. Ja, vanaf januari is het eigenlijk gewoon minder worden. En ja, sindsdien had het nooit echt bordverbetering in zitten. Dus ja, dat is eigenlijk de ellende. En 4 weken verliezen, kon ik eigenlijk gewoon net fietsen net. En dat is gewoon, de zwier irriteert zich, maar dan krijg ik dat in mijn mes in de knibbel steekt, dan bloes lever dus. Ik hoop al dat ik mijn paar weken goed op de fiets zit en zonder klachten. Maar in het fietsen is net zo dat zij van we hebben 12 weken trainen, we kunnen wat uitslagen binnen aan het fietsen. Dus wat dat doen gaat voor goede uitslagen in het vaardier te rijden, ja, dat lukt gewoon niet meer. En dat is vervelend, zeker na het Giro-succes van verleden jaar. Maar een etappe-oerwinning en het beheljen van de roze trui. Dat hij er bij zijn nieuwe ploeg vanzelfs echt graag snel laten wonen. Ja, maar ja, natuurlijk, ik bedoel, dat is altijd zo. Maar ik berouw ben gereden dan ik meer snel laten wonen. Dus ja, wat dat dan gaat, is de blessure natuurlijk redelijk vervelend. Dus, ja, het is natuurlijk altijd lullig. Het is van mij lullig, het is voor de ploeg ik lullig, ja. Omdat Wening nog geen koersminuut maken had, is het lastig om wat over de oerstap van Rabo naar Green Edge te sissen. Maar wat er rond Nota mooi maken had, is goed. Tot Nota bevalt het me al hier. Ik bedoel, ik ben regelmatig bij die lui in Italië. Ja, nou vanwege die blessure. Dus nou ja, het ben gewoon een vriendelijke lui. Dus nou ja, van mij, ik vind tot Nota, ik kan net klaaien. De sfeer in zijn ploeg, hè, dat wist een Rabobank Nederlandse ploeg. En dan komt ze nou in een buitenlandse ploeg. Hoe zit dat? Maar de sfeer die er hing. Ja, dat zeg ik. Ik ga wel een paar keer trainingskamp mee maken, maar ja, dat zijn we als eerste ondervinden maar in de wedstrijd. Maar ik neem gewoon dat de sfeer gewoon goed is, want juist er won week weer, dus de sfeer zit gewoon goed. Want Milaan Sanremo waard sneu woen toch Simon Gerrans van de Green Edge formatie. En dan die orenfrieske prof, Liewe Westra. Wielst Wening dus thuis zit, liet Westra hem geweldig zien. Maar van August is absoluut geen sprake bij de man van de Harkema. Ja, dat is natuurlijk mooi. Hè? Ik bedoel, Liewe die reed op heen als een trein. Dus wat er in Parijs niet zien liet, dat wie zeker een superstaaltje. Je sprake van jaloezie op dit moment? Nou, ik gun het Liewe, want ik weet wat Liewe ervoor doet. Dus nee, dat is zeker. Nee, dat is voor u. Ik bedoel, ja, de ene keer wint de oren en de andere keer wint de oren. Ja, dat zijn ze gewoon in de sport. Dus nee, we doen allebei dus vak. En nee, ik gun het er van harte. En Wening zelfs hoopt het succes verderop in het seizoen te beheljen. Het belangrijkste doel in december is natuurlijk de Tour. Dus ik probeer die daar 100% fit van te rijden zien. En nou ja, en zien dat ik uiteindelijk in die selectie zit natuurlijk. En Wening is Joert weer oorzetten naar Italië. Daar is de uitvalsbasis van de Green Edge ploeg. En zullen ze de knibbel van Wening verder onderzoeken. En het is de sport op deze manje. Tak om toonsje, dan ben wij er vanzelfs weer. Dan weer bij het Boppenslagcafé. En dan te gast Sander van der Heijden. Hoe zien opmerkelijke kar om op te houden met het betellen voetbal. Wat dadelijk kun je nog zien naar het Frieske Nijs in Joert. Dag.